pineapple cake bakken. So, dan valt je eine korn is dit. Dit is crushed pineapple. 2 eier, 2 koffels meel, 2 koffels suiker, 2 lepels baksoda. En dat is het voor de cake. Zo. Twee koffels meel. En 2 koffels suiker. Twee eier. En 2 teaspoons baking soda. En dan het is korn. En dit maak je de ganze korn dan aan met dat juice en alles. En wat ik altijd alle gedaan. Het is zeer leicht te maken. It's like the easiest cake that you can make. Dan heb ik hier zo'n grote sheet. Dat is gelijk 9 bij 12. 9 bij 13. Daar heb ik hier button-ups dat er niet wordt aanbakken. En nu scher ik dat hier aan. Nu moet dit in een oven aan voor 30 tot 40 minuten in 350 oven. Nu heb ik hier een halve koffel butter en een package van de cream cheese. En wordt dit in een blitzoven aan voor gelijk 30 seconds, plus wat de week is. Een blitzoven is een microwave. Nu heb ik dit voor een minuut, 1,5 minuut in de blitzoven. Ik heb mijn microwave in de kuma, because ik lijk dat niet op mijn afwassters hier. So nu is dit hier weg. Nu doe ik 1 koffel van dit suiker. Dit is icing sugar. I don't know wat je dat naam doet op Duits. Dat is fine suiker. So 1 koffel is dat. En dan 1 theelepel vanilla. De Duitsers zeggen immer vanilla. En dan dit moet, wanneer je dat cake de schriet neemt, dit moet even je juiten
even eten wanneer de cake nog helemaal warm is. En ik heb hier nog coconut. Ik wil een zien aan de, met de cake, ik word een beetje opstreken. Nu moet ik wachten tot de cake eruit is. Ik ga dit soort maakt dat deeg. Klein beetje wil ik dat proeven. Ik word het er bloos opstreken. Nu ga ik de cake genomen. En einfach weich, je weet niet dat het eruit is. In 10 kilo dan steken. Wenn het rein is, dan is de cake done. Okay, nu wil ik hier gleich in fixen. En ik zei dit is appelsienschal dat ik er maak. Dat bruk je niet, maar ik wil dat plus proeven. Dit is nog zeer heet. Nu doe je dit hier alle even. Nu wil ik nou gleich halfweg coconut op. En dit is in zout, so dit is niet gezouten, dit is unsweetened. Ik heb dit ook niet meer geproefd, nu wil ik zien wat het smaakt doet. Nu moet dat afkoelen, dan kan we dat tweesnijden. Nu is de cake hier verrecht. En ik heb het goed gesmaakt en oh boy. It is very good. Zeer moist. Ik weet niet wat je dat op Duits zei. Moist meint niet iets gedreigd. Ik weet niet wat dat zijn zal. But very delicious. It would perfect zijn voor Faspa. Mijn cup of coffee. En ik like de coconut te zeer. Ik like wat op van die doen. So, ik wil je schwendet recipe wijzen. En dat is zeer leicht te merken. Thanks for watching. En wil je nog eenmaal zijn.